In 2014 zal het 100 jaar geleden zijn dat Wereldoorlog 1 uitbrak. In heel Vlaanderen zal dit 4 jaar lang herdacht worden. Ook het Limburgse provinciebestuur is op dit moment al bezig met die herdenkingsplechtigheden. We zijn ervan overtuigd dat in Limburg ook heel wat interessante verhalen te vertellen zijn die zelfs bij de gewone bevolking niet gekend zijn. En daarom hebben wij eigenlijk ook een groter verhaal gecreëerd waarin aandacht wordt besteed aan het verhaal van Wereldoorlog 1 in Limburg. De Grote Oorlog wordt vaak in één adem genoemd met de Westhoek en onze provincie wordt meestal over het hoofd gezien. Er worden cavaleristen naar Limburg gestuurd en die cavaleristen die gaan in Halen bijvoorbeeld op 12 augustus 1914 botsen met Belgische troepen, met cavaleristen ook, met infanteristen en met artilleristen die met kanonnen op de heuvels in de buurt van Halen staan opgesteld. De slag van de zilveren helmen in Halen wordt mooi in ere gehouden in het museum van de familie Stroobans. En de Duitsers werden dus beschoten van op de Mettenberg, waar dat 6 kanonnen stonden. En voor de Mettenberg ligt de Hoeve d'IJzerwinning. En die hoeve die wordt strategisch tijdens het gevecht voor de Duitsers, omdat zij die hoeve willen veroveren. De Duitse cavaleristen die voeren een aantal charges uit, gaan niet door die Belgische stellingen kunnen breken. En er wordt het voorgesteld als een eerste Belgische overwinning. Dus Halen speelt wel een belangrijke rol in die Belgische militaire oorlogspropaganda die dan gevoerd gaat worden. Maar naast het slagveld en de monumenten in Halen heeft Limburg nog meer erfgoed rond Wereldoorlog 1. Je hebt ook de bezetting. Het wordt een heel moeilijke periode voor heel veel mensen. En waarbij men ook heel wat oplossingen probeert te zoeken. En een van die oplossingen is contact met Nederland. Nederland dat neutraal is, dus niet binnengevallen door Duitsland. En men probeert dus over de grens te geraken om zo in Nederland een betere leefomstandigheid te vinden. De Duitse oplossing die is dadelijk radicaal. Begin 1915 wordt er een draad gespannen, een draad van Knokke tot in Vaals, 180 kilometer lang. En die draad wordt onder elektriciteit gezet, 2000 volt. En die dodendraad, zoals hij genoemd wordt, die moet dan voorkomen dat er mensen, burgers, maar ook vrijwilligers die in het Belgische leger willen deelnemen, die moet voorkomen dat die mensen vanuit België naar Nederland kunnen geraken, maar ook omgekeerd. De erfgoedcel van het provinciebestuur werkt nu aan een inventarisatie van ons erfgoed rond Wereldoorlog 1. Zo zal in 2014 hulde gebracht kunnen worden aan de helden van de Grote Oorlog.